Hier zitten ze, onder het dak en in de toer van het tjerken. De honderden vleermuizen dat het om gaat. Ze vliegen leeg over de groen en hadden routes keer mogelijk over de centrale as hinnen. En dus moet alles in kaart gebracht worden. Hiervoor krijgt een pad van de bisten een stuurderke. Dit is alles en dat plakken we dus met chirurgische huidlijm plakken we dat op de rug van een groot hoofdvleermuisje. En hoe lang blijft zo'n center zitten? 4 dagen, maximaal een keer een week, iets dergelijks. En dat is ook de bedoeling. Het is de bedoeling dat hij na verloop van tijd afvalt, want je wil die beesten niet langer klieren dan nodig is. De eersten halen stuurder kriegen. Ik ben met een ontvanger bezig om de frequenties op te vangen die de zenders uitzenden, die we achter op de rij van een vleermuis plakt hebben. En zo hebben we precies die beestjes die het aan een zender kregen, hebben we de hele nacht volgen in het landschap. Nou, wat we aan de hand van deze gegevens doen, is dat we zorgen het vleengedrag van deze beesten, langs deze kruinen van BM, die BM-singels. En dat we daar een stuk BM-singel tussenuit helimaten vanwege de onlist van de dik. Dan willen we zien van wat we dan doen moeten om dat er net een verstoring ontstaat in die vleenroutes van die vleermuizen. Een van de oplossingen die naar zien wordt is een saneemde hop-over. Dan worden een aantal hegere BM aan beide kanten van de dik planten, zodat de beesten op een veilige hichte oersterken kunnen. Als het stadig ontjusten wordt, komen ook de eerste vleermuizen voor het lucht. Ien voor ien vliegen ze in de netten van de onderzoekers. Het is een heel gepil om hem eruit te krijgen. Ja, zeker. Maar ja, als dat niet zo was, dan vloog hij er ook zelf weer uit. Een kale plek? Nee, het is niet kaal. Dan heeft hij echt een kale plek. Nee, hoor. Deze mag Oké, deze krijgt er straks eentje. Ja. Uiteindelijk gaan in de aankomende dagen goed 16 vleermuizen een stuurderke krijgen. Nou jongens, dan gaat hij. Dan mag hij gelijk los. Hoppakee, en weg is hij.